Ha sin an een keukenhof in Jew, agus sin paarsk mór báoach an in Zuid-Holland, far we tar vloerige nachke. Ha tarloch turische seo. Agus son hier door, ga niet naar arm, met een selfie stick, ha selfie stick. Ik hullet in je. Agus, bi tar een video show janu lisje gewoon, ha ha met hier in de selfie stick een raas van hier nakam. Hij is een gilje, hij is een phonegotje. Hij zag moeilijk merken nach zo. Hij is zijn ook kiet zoals de tulip. Hij is get daar aan het gewoon moed. Gaan je echt daar ik het garneleren achken zo. Ach had het nu op er 4 wagen nachke me leuvnigs een bihoun dat te maken aatje. Hij voskeltje daar wie is te bliane is tjarach. Hij is bij het doen gericht en bliane is neidjak keitje.